Goedemiddag. Ik wonder hoeveel van jullie zijn oppast. Ik wil vertellen van de dag toen Boylo die gewinnen. Of die dag toen Mono van Jurgen verkaderen van Parijs worden aangezet om de championschap te vatten. Of toen Frank Prix en Brisbane die dag die Rugby Championship gewinnen. Als het een belachelijkste zit is, zuur is dit nu maar zuur. Ons is zuur gewend geraakt de afgelopen tijd. Om rugby te kijken waarvan de andere nalatenschap is niet. Rugby wat opgedankt is om geld te maken. Rugby is wel een geschiedenis. Zonder een legacy, zonder iets om op terug te vallen. Ik moet zonder plastic jagen, dat is net als ik geld als geen trots en geen passen. Kijk naar de maken met wisselijke functies, wat net zo'n stomers is. De stomers zijn nu nog niet in de Caribische geschiedenis, maar dan moet geld worden uitkomen op ons. Gelukkig is iemand aan twee breincellen gehad. Allemaal weer boven bewonderd nu. Braincellen nu, anders is hij moest die global reset gedaan. De COVID voor ons kon krijgen. Wat zijn de epic brain fart in elk geval? Ik vind de COVID komkomons was lekkere global rugby season reset gehad is. En dat is niet zo gezegd met Zuid-Afrikaanse spelers, maar die weet wanneer om de rest in die afstand te doen. Maar dit had gedaan. Kom ons bepalen ons bij jeugdelijke dingen. Zoals die eerste opwekking in Zuid-Afrika met die zich afsprong. Vrijdag aan op Nieuweland. Ik moet zeggen, dit is iets om naar uit te zien. En terwijl die geschiedenis ook weer is, dan nog heel weg is. Ik ben hoe de dans weg. Moet die stomers vrijdagavond in de opwet, naar weer zondag in de Vreesland. Twee wedstrijden in 2 dagen. Iemand is TikTok bedorven. Jawel. Hoor je ook maar. Iemand kan 1 dag weer brengen. En een sportadministrateur zijn leven terugbracht. Die Spanningsstormers naweg gekiezen voor vrijdag aan. Dat kan ook in elk geval niet te slecht. Nu, ik denk nogal. Ik zal hem iets gaan wijzen nu overleggen. Dat die wonderlijk is, of lekker is. Om met Amsterdam die intrap zagen die chak af te trappen. En zo het is, al is het welkom, we zijn nog altijd niet welkom omdat dat hem zo winnen op het veld is. En nog wat een breinvaart dit Victor Matthew teruggekomen. Want nou zie je niet weer dat hij toch niet die nieuws genoeg zou is om je opdracht te trappen. En dan die blauwboze brein weg. Die blauwboze zijn brein beïnvloed. Mijn leesbro 3-4 van die week gaan naar Griekenland West tot Simon Miller. Maar uiteindelijk niet die script gelezen. Het van zaterdag, vrijdag uit de Caribische wedstrijd in de Vrijstaat op Kimberley. Die hele ding werd afgespeeld na een win-3-scenario toen de Vrijstaat in de laatste minuut. Strafschop na strafschop omgekomen in de lens. En allemaal was gereed voor een Vrijstaat winnen. Want nu komt hij slot en ik gaf zijn bal.
En ik dacht dus nogal iets. Ik wil mensen twee uit die blootheid gehoord hebben. We daar wat die als raak moet praten. Dat wel gedaan is. Die stormers, ik ga praten van die stormers, draaide dan samen toe op zondag in elkaar om. Daar zei Blancy op Wellington en hou ik van de voeren. En dan Lucky Sharks op 36, 28. Net voor die blauw-bullenburg getransformeerd is in die blauw-nullen. En die nieuws en de 42 minuten kon afransen. Zondag, ik weet het, die bol had het zo goed gelijk. Ik denk zondag was het zich op siesta. En zo in die Pumas verloor, hij kan ik even staan. En nou, ik leef voor boys geniet omslag van die job zou donderdag gekoopt is als bijen. Vrijdag, zaterdag 3, 4 in de toets. Zondag ook gegaan. Dan zag ik geen boys. Zag dan, als ik jezus, kom ik van een scalp in de kast gaan naar een finale. En dan focus. Zaterdag, we zijn huidig gaan babbelen. En vrijdag aan de oplossing. Zaterdag, je niet was nieuws. 3 bullenpumas, 5 uur, sharks aan. Nou meneer, gauw gaan breien. 9 is het toets. Zondag is het zomers vrijstaat en dan dinsdag aan. Dan vereten jullie aan de van die gemoed af. Aan de serie is die sharks nu op de. Die van je dan nog. Hij zei, hoe na die nou ik. Laat me je dan volgende week. Geniet die games.